Hartelijk welkom bij de allerlaatste uitzending van dit seizoen van Kerngezond TV. De grande finale hier bij Limburgs Uitje in Helden-Zevenum. Vandaag natuurlijk de finalisten aan het werk. De finalisten die komen uit de rebus, winnaars met hun familie. Maar ook de winnende meester van de Sumo Challenge met zijn klas. Maar wie is dit nu? Dat zien we dadelijk. Ik ga eerst even dit onderdeel bedwingen. Ha! Ha! God! Heb ik weer. Elke week heesen we een leerkracht in het dikke sumo-pak en moest hij zo snel mogelijk een parcours vol hindernissen afleggen. En tot slot konden op het grote dartboard bonificatieseconden worden gewonnen. Van alle leraren was er één met afstand de snelste. Meester Rob van basisschool De Horizon uit Zevenum. En dus verraste het Kerngezond team zijn klas met de mooie hoofdprijs. Een dagje losgaan op de wipe-out-banen van Limburgs Uitje. En als afsluiter een kerngezonde barbecue. En dus mocht de klas onlangs op een snikhete junidag haar prijs verzilveren. En omdat de school toevallig dicht in de buurt van het attractiepark ligt, konden de leerlingen lekker sportief met de fiets komen. Een ochtend lang mogen ze zich uitleven. Maar eerst wil Maurice natuurlijk de winnaar van de Sumo Challenge nog even in het zonnetje zetten. Dus één keer applausje voor meester. Hij was wel heel snel, hè? En dan is het tijd voor de kinderen om zich uit te leven op de stormbanen. Maar niet voordat ze zich goed hebben ingesmeerd tegen de zon. Want ook je huid moet je kerngezond houden. En dan de hoogste tijd voor actie. Niet alleen de kinderen amuseren zich geweldig, ook in meester Rob komt het kind weer een beetje boven. Onze sumo-winnaar doet natuurlijk volop mee. En ze zijn echt blij en dankbaar dat ze dit mogen, dat ze dit aangeboden krijgen. Ze vinden het geweldig, leuk en ik zie ze genieten en dat is geweldig. De meester doet ook mee, hè? De meester die doet ook af en toe even mee inderdaad. Die is ook heel gezond en sportief, dus die vindt dat ook heel leuk, net zoals de kinderen dat geweldig. Zeg eens eerlijk, misschien vindt de meester het nog wel iets leuker zelfs dan de kinderen. Dat zou wel kunnen inderdaad, ja. Tegen niemand zeggen. hebt de Kerngezond ook op school gehad. Hè? Wat vind je van dat project? Nou, ik vind het wel een goed project, omdat je toch ziet dat een aantal dingen die belangrijk zijn, zoals
het gezonde eten, de beweging en het gezond gedrag, dat gestimuleerd wordt bij de kinderen. Wat heb je zoal geleerd? Hoe je gezond leert eten en leuke spelletjes doe je. Het ging bijvoorbeeld ook over gezond ontbijten. Hè? Doe je dat altijd ook heel gezond? Ja, Wat eet je 's morgens dan? een cracker met vlees en soms met kaas. En ook nog 's middags een appeltje of zo erbij? Ja. Hoeveel suiker er in bepaalde producten zit. En wist je dat, bijvoorbeeld, dat er heel veel suiker in sportdrank zit? Nee, ik dacht dat er veel minder in zat. En je ziet het ook terug inderdaad dat ze in een boterhammentrommeltje bijvoorbeeld een stukje fruit erbij hebben. Vandaag zie je het ook weer terug, sportief gedrag van de kinderen. Dus het zijn dingen die heel belangrijk zijn in het leven en het is goed dat kerngezond dat stimuleert. Hey, dadelijk ook nog lekker eten? Ja, heerlijk. Een gezonde barbecue heb ik gehoord, dus laat ons verrassen wat daar ons te wachten staat. Maar dat zal zeker goed komen. Elke week kon je in Kerngezond meedoen aan de Rebus. De weekwinnaars waren de speciale gasten tijdens de seizoensafsluiting van Kerngezond, die eveneens bij Limburgs Uitje werd gehouden. Eerst kregen alle Rebuswinnaars een speciale medaille. Maar er stonden nog meer prijzen op het spel. De Rebuswinnaars moesten namelijk het Wipeout parcours afleggen. Wie daarbij de meeste punten verzamelde mocht zich kronen tot de winnaar van het seizoen 2017-2018. En dan hebben we een winnaar. En die winnaar die krijgt een beker. Die krijgt de tas en de handdoek. En die krijgt een barbecue tegoed voor €100 bij AZ Barbecue. En de winnaar is Sophie Rooswinkel. Gefeliciteerd, Sophie. Dit was de allerlaatste Kerngezond TV van dit seizoen. September zijn we weer terug met nieuwe afleveringen Kerngezond TV. De grande finale zit erop en ik zou bijna willen vragen, kids, hoe vonden jullie het? Leuk!
Zwaaien we nog 1 keer met z'n allen naar al die klassen, al die scholen. Ik kan niet zwaaien. Tot volgend seizoen. Hoi!